Het wordt heeg tijd voor een bennenburgemeester in de gemeente Dantumediel. Dat vindt de 9-jarige Marit uit de Westerreen. In boorgemeente Noord-Friesland is er al jaren niet. Dat leek me dus ook wel leuk. Maar toen kwam dus achter dat de gemeente Dantumediel dus nog geen kinderburgemeester hier. Dus toen had ik dus een brief gekregen. Toen kreeg ik dus een brief terug en toen mocht ik dus op bezoek komen. En die besieten met je kwam jij er als tocht. Waar zitten met je mochten Marit en haar mem in het gemeentehuis van Dantumediel in peteer met burgemeester Klaas Agricola. En de burgemeester waard wel on het tinken zet door het plan van Marit. Dit is voor mij een stimulans geweest om dit aanhangig te maken van onze gemeente hier. En het mooie is, zulke jonge band, als nog een jonkje of famke is, ze kunnen wel het verschil maken en je brengt de politiek ook wat dichter bij de jeugd. En dat is op zich al de eerste winst als je een kinderburgemeester hebt, of een bennenburgemeester. Mocht de gemeente hier van Dantumediel akkoord gaan met het idee, dan wil Marit zelfs ook meedoen aan de verkiezings. Gist u dan ook schreeuwen? Ja, het leek me echt heel leuk.